Ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum gaat eind deze week dicht. 260 mensen verliezen haar baan. Dat is vanmorgen bekendmaken op een persconferentie. Voor de hele Passana-groep wordt het faillissement onvregen, dus ook voor de Ouderijnszorg. Hoe het met het ziekenhuis komt, zal de komende tijd besjoen worden. Ik wil uiteindelijk dat eind van de week er niemand meer opgenomen is in het ziekenhuis. Dat iedereen een veilig plekje elders heeft gevonden. Of weer naar huis toe of in een van de andere ziekenhuizen. Het zal in de komende weken ook zo zijn dat iedereen die een afspraak heeft op de polykliniek uiteindelijk overgedragen wordt naar specialisme in of het ziekenhuis in Leeuwarden of het ziekenhuis in Drachten of een van de andere ziekenhuizen in de buurt. We hebben een protte inspanningen leveren om te proberen de patiëntenstroom meer op gang te krijgen. We hebben open dagen gehouden. We hebben uiteindelijk ook het compacte ziekenhuis vormen, zodat we dat nou kennen. Dat hebben we in een noodtempo eigenlijk zal ik maar dienen, in het bestek van zo'n 4 maanden. Dus ja, dan haast een hele protte inspanningen leveren. Bij mij steeds een keer van jongens, ja, als het dan nog net lukt, ja, dan houdt het er gewoon even op. Er is lang gekeken naar allerlei scenario's. Uiteindelijk ook gekeken van wie wil er nog geld in stoppen om het open te houden. Uiteindelijk kom je dan toch een keer op de lijn te staan dat dat niet meer gaat lukken. De oude Sionsberg is bouwd met luisvesthoutjes, zeg ik wel eens. Dus er is een groot draagvlak in de regio om ook weer opnieuw op te bouwen. En die kracht willen we ook opnieuw weer benutten om te zien hoe kunnen we tot een nieuw model, een nieuw zorgvoorzieningsconcept voor de toekomst komen. En voor u zit bij de Sionsberg in Dokkum verslagjouwer Harm Wijstra. Harm, wat is nou het gevoel dat overheerst in Dokkum? Nou, Karen en ik hebben met een soort mensen sprutsen. En de algehele tendens is eigenlijk wel dat de mensen hier in Dokkum in Noord-Friesland zeggen: we zijn de dupe worden van merkwerking in de zorg. Het is blijkbaar zo dat in Nederland een ziekenhuis gewoon failliet gaan kan. Dat we daarom wennen moeten. En ja, daar is ook wel een beetje lilkens richting de leiding van het ziekenhuis. Want hoe kan het keer op keer dat ze de zaak hier net rendabel krijgen? Want de cijfers liegen er net om. 2,6 miljoen euro verlies voor de Sionsberg dit hier. En 40 miljoen schuld op de balans. Dat zijn cijfers werd je eigenlijk net verwijderen kunnen. En dat doggen sommige mensen wel. Bijgelijks ook de topbestuurder van Passana, die de persconferentie leidde, Norbert Hoefsmit, die het eigenlijk alleen maar zei: ja, ik ben nog maar 8 weken hier aan het werk, dus doe wie ik er nog net. Dus ja, ik ken alleen maar aan dit besluit. Dus meestal meer leuk. En we hebben het nog wel heel iets over de Sionsberg. Hoe komt het met de Ouderijnszorgcentra? Ja, vanzelfs. De Sionsberg, daar hebben we het altijd noemen. Maar die zorgcentra, bijgelijks op Ameland, de Stelp, de Talmahoeve in Vinwaarden en ook de Spieker Internaat, die vallen ook al hier onder die Passana zorggroep. En je hoort dus ook weer pijnlijk duidelijk worden dat het yield van die tak, die het eigenlijk wel rendabel weer, maar toch al die vervlechtingen keppelen wie onder het ziekenhuis, dat het yield van die zorgcentra broekt is om het ziekenhuis onder praat te houden. Ja, er wordt nu een nieuwe stichting opgeocht. En die stichting moet het gat een beetje opvangen na het faillissement. Want voor die ouderijnszorg, daar is het toch wel kansen op een terugstart. Er ontstaat een nieuwe situatie. Er zijn gesprekken met mogelijk een overnemende partij. Die kijkt ook weer met nieuwe mogelijkheden naar de regio en ook naar het aanbod van ons. Daar willen we ons volledig voor openstellen. Je wil net zeggen wat voor partij dat is, hè? Nee, dat ga ik nu niet doen. Dat is in dit stadium niet verstandig. Ik ben blij dat daar heel serieus naar gekeken wordt. En ik heb daar een positieve verwachting van. Zo gauw we daar meer over kunnen zeggen, zullen we dat zeker doen. Hoe komt het nou met de ouderen in Friesland? Blijven ze de zorg horen die ze nou hebben? Zeker, zeker. Dus ik kan me voorstellen, mensen die dit bericht horen denken: wat nou weer? Een faillissement en hoe komt het hier vandaag en morgen met de zorg en met het eten en drinken en alles wat erbij komt. Geen zorgen over maken. De zorg voor de mensen wordt gewoon gecontinueerd. Dat is het verhaal dus van de ouderijnszorg. Daar liep het nog wel een toekomst, maar hoe die eruit ziet is net duidelijk. Wat wel duidelijk is dat het jacht hierachter van een week uitgaat voor de Sionsberg. De polykliniek zal nog een schotje terugrennen, maar daarna dan is het gebeurd. Ja, ik heb sprutsen met de medische specialisten. Die zullen nou de ruimte krijgen moeten om haar plan in werking te krijgen. Het is de vraag of ze die ruimte ook krijgen kunnen. Want de directie en ziekenhuisleiding die zei hoe dat plan veel woorden, maar geen getallen. En nevens kan het plan van de medisch specialisten geen wierheid worden. Dus zal de eind van de Sionsberg gewoon een feit wezen. Dank u wel, Harm Wijstra. In Dokkum is de sluiting van Sionsberg vanzelfs het gesprek van de dag. Zo'n 260 mensen raadje haar baan kwijt. En dat komt het on in de stad.
Voor de ziel dat de persconferentie houden wordt, staat de auto van Ruud Waardenburg, verpleegkundige in het ziekenhuis. Nevens hem is het personeel verslijn, maar ze moeten mijnwaar de schouders eronder zetten. Ik heb gisteren het personeel toegesproken in de Waardwente en heb dan met name verkondigd dat het heel vervelend is en dat het ontzettend kloot is wat er is gebeurd. Maar dat er een plan ligt voor een doorstart en dat we daar niet meer komen door negatief te zijn, maar dat we nu moeten proberen het hoofd weer op te richten, proberen positief te gaan denken. De patiënten en inwoners zijn leuk en teleurgesteld. Ja, sorry hoor, ik ben punt 1 heel emotioneel, want het is echt mijn ziekenhuis. Wij komen uit Groningen, dus niet naast de deur. En elke rit, en we zijn er niet zo vaak, maar het is zo geweldig. Zo'n geweldig ziekenhuis. Ik ben het meeste daar in de oogkliniek. En dat is zo'n behandeling altijd. En ze weet ik veel. Ik kan het ook niet helemaal goed uitleggen. Ik ben gewoon heel boos wat er gebeurt. Verschrikkelijk leuk. Want de Friesland en het management hadden alles vernield. Ze doen maar wat ze willen en hebben geen contact meer met de bevolking. Dat is het probleem. Drachten is de zorg ook prima, maar vol onpersoonlijker. Want je moest alle dagen weer opnieuw kennis maken met de verpleging. Want dan kwamen er weer een oor niet in. Nou, dat hebben we hier net. De actiegroep Red de Sionsberg maakt het een benamenswaardig over de acute zorg voor inwoners. Nou, ik ben in Moddergat. Als ik naar de auto man, mijn stiefzoon die woont vlak naast de MCL. Als ik vanuit Moddergat naar Henry, dan ben ik al 3 kwartier onderwijs. Als ik acuut wat krijg en dan met de ambulance uit Metselweer komen, dan ben we een uur verder. Maar ook al is het voor de actiegroep een zwarte dag, er is ook hoop op een terugstart. Want zorg met blijven, vinden ze. Wij blijven terugvechten voor de Sionsberg, ja zeker. De financiële problemen betutten lang omlet de eind van ziekenhuis de Sionsberg, dat een historie had van meer dan 50 jaar in Dokkum en omkreten. Het christelijke ziekenhuis is jet iets opruchten door de bevolking en de kerken. Het werd openen in 1956 en 4 jaar later kwam er een bennenafdeling bij. In 1981 openen Beatrix en Klaus de nijbouw van het ziekenhuis. Van 1997 voelde het onder de organisatie Talma Sionsberg. En zo'n 2007 jet het bij de Passana groep. Stadig waar de functie van de Sionsberg hield dit Lietser. Bij gelijks naar de sluiting van de afdeling Bettenzorg. Mensen uit de omkreten van Dokkum bleunen in actie voor het behoud van het ziekenhuis. Verleden jaar fuseerde de Sionsberg met Nijsmellingen in Drachten. Maar ik tot koer de zaak net redden. Verleden jaar is de Sionsberg nog verbouwd voor de polyklinieken. Maar nu valt dan toch het doek voor het liefste ziekenhuis van Nederland. Minister Edith Schippers van Volkszoens wil net voor de microfoon reageren op de sluiting van ziekenhuis de Sionsberg. Ze liet via een woordvoerder weten dat het net een taak is van de oerhiet. De schriftelijke reactie van de minister is: dit is echt een klap voor de mensen die in het ziekenhuis werken. Ik leef met hem mee. Het is nu een belangrijke taak voor de regio om deze mensen van werk naar werk te begeleiden. Het is aan de zorgverzekeraars om te zorgen dat de patiënten goede zorg in de regio houden. Want zo vier het Nijs oer de Sionsberg.